true colors are shining through. Wees welkom bij Shark Q Sessions live op dinsdag 12 februari. Deze avond ontvangt Café Met Joël Gourtjaan. De zangeres bracht eind vorig jaar haar debuut-EP uit met prachtige, dromige popsongs die je onder andere meenemen naar haar roots in India. Kom 's avonds genieten van de openingsact door Johnny Speetshoender, lekkere muziek met Joël en een kop koffie of een ander drankje. Op zondag 10 februari presenteren Anke van Leeuwen en Robert Derksen de gedichtenbundel Voor de Liefde Geboren. Deze wordt op een bijzondere manier gepresenteerd, want de woorden van de gedichten gaan met diepgang, humor, oprechtheid en enthousiasme tot leven komen in de poëtische theatervoorstelling Bewegende Woorden. Met behulp van dans, cabaret en kleinkunst vertellen ze over het ontstaan en het samenschrijven van de bundel. Maar bovenal wordt de kracht van de universele liefde ervaren tijdens deze voorstelling. Zin in een gezellige dag bomen zagen met handgereedschap? Dat kan op zaterdag 9 februari. IKL organiseert voor maximaal 20 enthousiastelingen een hakhoutdag in het grote boscomplex Boshuizerbergen in Venray. Wat deze hakhoutdag extra speciaal maakt, is dat het hout uit het bos gesleept wordt door een paardenmenner en zijn trekpaard. Om 3 uur wordt het hout verdeeld onder de deelnemers. Op zaterdag 9 februari organiseert Koninklijke Harmonie Euterpe op initiatief van werkgroep Historisch Archief Euterpe een reunie voor zowel oud-leden als alle geïnteresseerde actieve leden. In het Odeongebouw kunt u vanaf 1 uur elkaar ontmoeten en samen herinneringen ophalen aan de hand van beeld- en geluidsfragmenten, foto's en verhalen. Zijactief Oostrum houdt op dinsdag 12 februari haar jaarlijkse filmavond. Deze avond wordt om 7:30 de film Mary Queen of Scots getoond. Het verhaal is geïnspireerd op het bewogen leven van de Schotse monarch Mary Stuart. Bent u benieuwd? Kom en geniet. De eerste editie van Museum in het Donker in november 2018 was een groot succes. Op vele verzoek kunnen bezoekers nog 1 keer in de avonduren het verhaal van de Amerikaanse paratrooper Vincent J. Speranza komen beleven. Speranza kwam in actie tijdens de Tweede Wereldoorlog in de Ardennen en was betrokken bij de bevrijding van een concentratiekamp. Op zondag 10 februari organiseert Jansen Dansen en Sporten vanaf 2 uur een dansmatinee met Hans den Brabander. Heb je zin in een middag vol muziek en gezelligheid? Kom langs en ga dansend het weekend uit.